22 wedstrijden is ACV inmiddels ongeslagen in de derde divisie. En mede daarom is de trainer van de koploper van de derde divisie verkozen tot beste amateurtrainer van Noord-Nederland in dit seizoen. Hij volgt Carlo Meppelink op. Voor het seizoen pakte hij de prijs als trainer van VKW. Eerste kans is voor de thuisploeg. Dit is Sopakua. Die heeft net wat te veel tijd nodig. Hij stuit dan op een speler van Sportlust 46. De formatie uit Woerden. Die nog een klein sprankje hoop heeft op het bereiken van de na-competitie. Dat moet dan gebeuren via de stand. De formatie in het rood en wit komt eigenlijk niet verder dan verdedigen in de eerste helft. En komt twee keer goed weg. Dit was de kans voor Giovanni Zwikstra, de topschutter van ACV. Eén keer wordt Sportlust 46 in de eerste helft gevaarlijk. De kopbal van Sunny Montero gaat ruim naast de goal van Enver Spiodic. Ruststand 0-0. Het moet dus gebeuren in de tweede helft. Maar ACV is geduldig. Weet dat de kansen wel gaan komen. Zwikstra, sterke actie. Krijgt de overtreding mee. Ja, had voordeel kunnen geven. Verontschuldigt zich een beetje richting het publiek. Maar de vrije bal staat. Die is voor Pascal Huser. Die draait hem scherp binnen. En dan is het raak. We hebben een kwartier gespeeld in de tweede helft. En het is Luka Priljic die het doet voor ACV. Het is de tweede goal van het seizoen. Zwikstra ligt dan nog. Krijgt daar een beuk van de keeper. Die zich ook blesseert. Uiteindelijk kan iedereen door. En is hij de captain van ACV, de gevierde man. De 1-0 voorsprong is daar en ACV krijgt dan meer ruimte. Dit is de invaller, Greving. Hij richt hier de doelman, dat is Antonioli. De doelman is eerder bij de bal. Greving, de afgelopen week wat geblesseerd, deed niet alle trainingen mee. Speelde een half uur gistermiddag, viel in voor Boy Spijkerman. Dit is Justin Mulder richting Lasdijk. Sopakua loopt door. Hij was de eerste helft linksback, tweede helft rechtsback. Omdat Banani inviel voor Jaap van Dijken. En Sopakua schiet ACV na 2-0. De wedstrijd is dan beslist. Sopakua met zijn vijfde van het seizoen. En wat een fraaie goal. Heerlijk meegenomen. En prima binnengeschoten. Wat een mooie goal. En dan vier dat zo met Aboushra. De nul houden. Is ook heilig natuurlijk. Ziet er wel goed uit. ACV geeft eigenlijk niets weg. Hij gaat op zoek naar nummertje 3. Zwikstra, hij heeft nog niet gescoord. Heeft 11 gemaakt dit seizoen. Is dit zijn moment? Nee, dit is nog niet zijn moment. Antonioli voorkomt de goal. Maar Zwikstra, sleurend, keihard werkend, razendsnel ook. Eigenlijk continu een plaag voor de verdediging van Sportlust 46. Paas van Stijn Strijker. Hij weer terug naar een schorsing. Meteen basis uiteraard. En Zwikstra op zoek. Op zoek naar het gaatje. Die krijgt hij. Maar weer Antonioli. Hij wil hem maar niet in voor Zwikstra. Die even later wordt vervangen. Dat is al in blessuretijd. Hagenau komt. Meldt zich al in de punt van de aanval. En Greving met de actie. Aansluiting van Banani. Weer Greving. Banani met het schot. Antonioli. Niet geweldig gekiept. En daar is Hagenau. Hij frommelt zich een baan door de defensie van Sportlust 46 en schiet binnen. Zijn derde goal van het seizoen bij zijn eerste balcontact. ACV wint. Doet dat met 3-0. Concurrent GVVV wint ook. Maar ACV houdt alles in eigen hand. Nogmaals de goal van Hagenau. ACV is voor de 23ste keer ongeslagen. Blijft dus koploper en de felicitaties gaan naar de beste amateurtrainer van Noord-Nederland. Enorme eer, heel mooi. Maar ik vind meer een beloning voor de staf, voor het team, voor de club. Is het gewoon heel erg mooi. Ik voel mezelf vereerd, laat ik dat voorop stellen. Maar het is wel een beetje een kers. Hè? En de taart die moeten wij nog winnen. Dat vind ik het allerbelangrijkste. En dan krijgt deze echt waarde. Maar met name omdat we het met elkaar doen. Is dat gewoon een hele mooie waardering waarmee wij bezig zijn. Volgens mij roepen we al wel wat langer dat we natuurlijk kampioen willen worden. En dat is, de kans wordt steeds groter. Maar ja, tegelijkertijd, omdat het nog maar zo dichtbij staat,
kan je het ook nog niet zo uitspreken of zo. Dus ja. En wij komen uit Noorden, hè. Dat zijn altijd nuchtere mensen. Dus, ja, en die GVV'ers, die haken maar niet af. Hè. Die blijven toch wel een beetje aanhangen. Ja, nee, zeker. Dus daarom weet je dat je gewoon zelf elke wedstrijd weer top moet zijn. In de zin van 3 punten pakken. En dat gaat tot nu toe aardig. Maar goed, het kan volgende week gebeuren. Ja, nee, zeker. Maar ja, dan is het weer van dezelfde wedstrijd winnen. En dan na die tijd een schuin oog kijken op teletext. Maar dat het gaat gebeuren? Twijfel je nog? Ik twijfel niet meer. Het kan dus volgende week gebeuren. Als GVVV op eigen veld punten gaat verspelen tegen FC Rijnvogels, kan ACV in Harderwijk tegen de nummer 15 VVOG kampioen worden van de derde divisie.